Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Schminkspecialist. Vastelovens die het zuiden in de hoek. De deksel begint te trillen, ze ligt wel aan de kook. Het hele jaar bleef die kleptouw, maar nog in het slot eraan. Mijn verkleedkist knalt weer open, want het is niet voor Allah. Mijn verkleedkist knalt weer open, als het vasteloventje. Ik mocht 4 dagen schijnen, wil me vastelof is mis. Al die mutsen, brillen, pruiken, laat mij geen maar overzoeken. Waar de vraag beleven is, als mijn verkleedkist open is. Waar de vraag beleven is, als mijn verkleedkist open is. Alles wat er in deze kist zit, is gekregen of gekocht. Door zeker gewoon de kleier, als confetti door de lucht. De kist zit stampjes vol, maar voor mij echt nooit genoeg. Kreeg ik weer vastelovens, dat goed wel goed gezocht. Mijn verkleedkist knalt weer open, als het vasteloventje. Ik mocht 4 dagen schijnen, wil me vastelof is mis. Al die mutsen, brillen, pruiken, laat mij geen maar overzoeken. Waar de vraag beleven is, als mijn verkleedkist open is. Waar de vraag beleven is, als mijn verkleedkist open is. Mijn oren aan mijn passen, vult alles op zijn plek. Wat vind je van die combi? Is dit niet echt te gek? Wat buttons op je jas, mijn medailles in mijn nek. Is dit geen schoon gezicht? Ik ben klaar voor vertrek. Mijn verkleedkist knalt weer open, als het vasteloventje. Ik mocht 4 dagen schijnen, wil me vastelof is mis. Al die mutsen, brillen, pruiken, laat mij geen maar overzoeken. Waar de vraag beleven is, als mijn verkleedkist open is. Waar de vraag beleven is, als mijn verkleedkist open is. Alles is te goed, dit is wat het is. Volle gas verroet en wij houden op die kist. Welke kist? Mijn verkleedkist. Welke kist? Mijn verkleedkist. Welke kist? Mijn verkleedkist. Mijn verkleedkist knalt weer open, als het vasteloventje. Ik mocht 4 dagen schijnen, wil me vastelof is mis. Al die mutsen, brillen, pruiken, laat mij geen maar overzoeken. Waar de vraag beleven is, als mijn verkleedkist open is. Waar de vraag beleven is, als mijn verkleedkist open is. Lief kinger, papa's, mama's, opa's en oma's en kiekers toes. Wat fijn dat je er vandaag allemaal zit bij het Kinger Vasteloven Liedjesfestival 2026. Wat chic dat je hier met zoveel zit gekomen en met zoveel kiek. We gaan vandaag op zoek naar het beste kindercarnavalsliedje van 2026. En naar het precies laten zien wie dat moet. Vind je dat niet ook? Geef er nog een groot applaus, de winnares van het KVL van vorig jaar.
Dank je wel daarvoor, Noor. Ja, dus nu gaan we op zoek naar dat liedje van 2026. En nu is het belangrijk dat kijkers thuis kunnen kijken wat die teksten van die liedjes zijn. En dat kunt je doen door de QR-code die nu in beeld verschijnt. Zijn we gespannen? Nee? Oké. Dan gaan we nu kijken, want we gaan beginnen. We gaan kijken naar de eerste artiesten. En dan gaan we backstage naar Patty voor. Ja, en de eerste artiesten die komen uit Boulder, de Omnivere van basisschool, de Omnibus. En vind je het spannend om als eerste te mogen beginnen? Ja. Maar je zit niet alleen, hè, want je zit met een ganse grote groep. Met wie willen zit je? 37. En wie zit je hier naartoe gekomen? Allemaal samen? Nee, met auto's. Met de auto's, dus allemaal gewoon de gezinnen. En dan uiteindelijk heb je elkaar hier getroffen. Ja, dat klopt. Hey, met liedje wat nu, dat gaat over vieren. En we gaan het zeer zeker vieren, want we gaan er dadelijk een feestje van maken. Maar wie viert je het dan op Schwal? We hebben een prins en prinses in de onderbouw en bovenbouw. En dan hebben we de week daarna gaan we allemaal dingen doen. En op vrijdag mogen we allemaal in onze eigen carnavalskleren. Dus vastelovend staat hoog in het vaandelbier op Schwal. Ja. Hey, en wat ziet je er fantastisch uit. En dat heeft ook te maken met een gleedje, hè? Ja, want we zien indianen en in het liedje komt het ook voor. En wij heb ik zo mooi gesminkt dan. Maud, Manon, eigenlijk. Maud en Manon hebben dat allemaal zo voor elkaar gekregen. En ik heb ook gemerkt dat je hulp hebt gehad met het maken van de pakjes. Ja, dat hebben sommige ouders gedaan. Nou, dat hebben ze fantastisch gedaan. Nou, zie, hebben het mooi gemaakt. En Gea gaat zo meteen een fantastisch liedje zingen. Zit je er klaar voor? Ja. Zet hem op, succes! En je ziet hier al, op de bühne zitten prachtige kleine mupjes, maar ook het grotere mupjes. Fantastisch. En de twee die je zojuist gezien hebt, zijn er ook klaar voor. We gaan luisteren naar de Omnivere met Vieret. Dit jaar weer het unicorn en ik weer Indiaan. En Bapte is een beetje gek, maar Bapte wil banaan. Alle mozen week weggeleid, alle willen we jij.
dat zag er al fantastisch uit. Maar ook deze dames bij mij, de Glitter Girls uit Ruiver. En wij zit hier. Ik ben Saar. En? Ik ben Do. Hey, en je ziet er echt fantastisch uit. Je doet je naam eer aan. Heb je zelf die pakjes uitgezocht? Ja. En word je het dan meteen over eens? Wel heel snel. Ja. Nou ja, ik vind het echt fantastisch. Maar een geleedje gaat over glitter en confetti. Nou, de glitter die hebben we al. En nu de confetti nog. Ja. Heb je die wel metgenomen? Ja, tuurlijk. Dus we gaan dadelijk confetti op de bühne zien. Ja. Hé, maar ik vind de confetti altijd superleuk. Hè? Maar heb je dat dan ook, dat ze dat toestaan wekenlang nog in de kamer vindt? Ja. En wat vingen papa en mama er dan van? Soms wel heel irritant. Hé, maar dat is fijn, want vandaag kun je gewoon gooien. Hè? Je hoeft het zelf niet op te ruimen. Hè? Ja. Hé, maar je staat niet met de tweeën op de bühne. Je staat met de veren, vertel eens. We stonden met z'n veren met meis en nog met Pixie op de bühne. En waar kent je rug van? Van school. Zit je samen in de klas staan? Niet allemaal, maar ik en Pixie en Sarah meis zitten wel samen. Dus Geer gaat zo meteen met de veren shinen met het liedje Glitter en Confetti. Dames, ziet je er klaar voor? Want de ganse zaal staat vol met mensen en die willen u echt zien shinen in die mooie pakjes. Klaar ervoor? Dan wens ik u heel veel succes. Er staan hier heel veel mensen in de zaal, maar wie van u glittert ook een beetje? Kijk, en dat zijn er heel erg veel. En weer goed nu kijken naar de dames uit Ruiver, want die zijn er zo klaar voor. Trek ik niks van mij aan. Dames en heren, hier zijn ze terug. Glitter en confetti, de Glitter Girls. Als confetti aan de lampen hing, dan lopen we weer om. We stonden hier te springen.
Ja, neben mij zit Fabian uit Brunsum. En we gaan het even in het Nederlands doen, want dat heb je gevraagd, hè, Fabian. Je was helemaal overrompeld toen je te horen kreeg dat je in de finale zat. Kun je me dat moment nog herinneren? Wat gebeurde toen? Na school, ik wou gaan afspreken met een vriend en zo. En toen zei mijn moeder, ja, kom hierheen, we moeten een interview doen. En dacht van, oh, oké, leuk. Want mijn ouders zijn stadsprins en prinses, dus die moesten dan natuurlijk een of ander interview doen. Het bleek dus tot daarna diegene kwam die dat dus zei. Was ik helemaal van, wow, oké. Toen stond jij ineens in de hoofdrol. Ja, Hey, maar je doet dus al voor de tweede keer mee. Althans, in de finale. ja, ik ben de eerste keer in de finale gekomen. Toen 2 keer niet en nu weer wel. Heb je je dan ook anders voorbereid? Omdat je natuurlijk al een beetje ervaring hebt. Vorige keer was ik gewoon alleen nu ben ik helemaal voorbereid met mijn neefjes. En dan ook een hele banner. Dus ja. Dat is wel gezellig. Hey, en papa en mama, een hele bijzondere vastelovend. Ja, in Brunsum zijn ze de stadsprins en prinses. En mijn moeder is dit jaar ook nog extra speciaal, ja, vooral vandaag. Omdat die is vandaag jarig. Nou, gefeliciteerd mama. Hiep, hiep, hoera. En jij gaat nu speciaal voor mama een fantastisch optreden verzorgen, toch? Ja. Het liedje Tietmachine, naar welk tijdsplanning zou je willen gaan? Ergens van de jaren 70 tot de jaren 2010. Omdat ik hoor dat daar de meeste beste muziek is gemaakt. En ik vind muziek vooral heel erg leuk. Nou, en wij vinden jou heel erg leuk, Fabian. Ben je er klaar voor? Ja. Wij gaan naar jouw muziek luisteren. Tietmachine van Fabian, toch? Ja. Succes, Fabian. En als ik goed kijk, ze staat toevallig ook in de spot, zie ik daar sowieso mama staan en papa. Ik zou bijna langs als leven voor ik willen zingen, maar daar heb ik geen tijd voor. Maar Geert krijgt wel het mooiste cadeau op een verjaardag, toch? Zit je trots? Jazeker, de banner staat er klaar voor. En ik twijfel nu, want er komt nog geen op. En dat is ook goed, heb ik gehoord. Dus we gaan gewoon beginnen. Ik ga hem aankondigen. We gaan luisteren naar de Tietmachine van Fabian. Zie je ineens een helle knal. Hoe is het niet gedacht te zien, maar ik greep carnaval. Confetti zweerde door de lucht, dat kiem op mijn kanon. De dino's kregen geen genoeg van mij een accordeon. Dat was nog een chic geweest, een T-Rex in de Polonaise. Hij echt maar een tietmachine, meer was de loves tietmachine. Naar handen is keihard op die knoppen, daar vloog de tijd zonder te stoppen. Hij echt maar een tietmachine, meer was de loves tietmachine. Dan vierde ik met alle lui, deze 3 dagen nu. Schotten lekker in, prinses voor net gered. Wie heeft tot de beurs gegeven en reed nog niet naar bed. Toen heb ik door een buurt gebracht, hij won met die goed raak. De ridder schotten in de lach, ik stok met hun de draak. Dat wordt te gek, was muziek, een zwarte bek op blasmuziek. Hij echt maar een tietmachine, meer was de loves tietmachine. Naar handen is keihard op die knoppen, daar vloog de tijd zonder te stoppen. Hij echt maar een tietmachine, meer was de loop.
Morgen, middag en avond weet ik dat het niks anders geeft dan 3 dagen vastelovend. Hey, ik maar een tijdmachine, mijn vastelovend tijdmachine. Dan handen ik eens keihard op die knoppen, dan vloegt het zonder te stoppen. Hey, ik maar een tijdmachine, mijn vastelovend tijdmachine. Dan vierde ik met alle lui, deze 3 dagen opnieuw. Ja, neven mij zitten de vertegenwoordigers van die van Beegde. En waar zit hier? Ik ben Jalena Bloem. Ik ben Ise Rubens. Hey, en ik maak me een heel klein beetje zorgen voor u. Want hier zit hij in de pyjama en het sloopmasker op het gezicht. Wie kent dat? Ja, zo heet dat liedje. Maar wie is dat ontstaan? Want heb je soms meuten met opstondsmorgens? Ja, echt wel een beetje. En wie kent dat dan? Gewoon, ik gooi gewoon van uitslapen. Ja, ik ook. En ik heb ook zo'n dochter die ik altijd doe bed moet trekken elke morgen. Wie doen die papa en mama dat dan? Ik stond gewoon zelf op. Ik ben gewoon heel makkelijk de wekker gaat en dan zit ze al aan de ontbijttafel. Dat niet. Nee, hey, maar u gleedje gaat over doorvuur komen weer uit bed. Voor wat kom je dan uit bed? Vertel me dat eens. We komen uit bed voor de vastelovend. Want wat maakt de vastelovend dan zo ontzettend leuk dat ze dan wel opstaat? De vastelovend vind ik eigenlijk gewoon heel leuk. Alle liedje is de vrolijkheid. En dat straalt zo goed. Ik zie die neusjes twinkelen, daar hebben ze er ook heel veel zin in, hè? Ja. En je zit Nederlijn. Vertel me eens. We zijn met de hele groep. En we hebben een jeugdprins. Dat zag ik. Ik zag een knappe jonge man met een veer op zijn muts, hè? Ja. Wie is dat? Siem hebben. Nou, dat is een hele leuke prins. En ze zijn allemaal op jullie aan het wachten. Zijn jullie klaar voor het optreden? Ja. Dan wens ik u heel erg veel succes, dames. Ik heb hier al heel veel kinderen in pyjama. Volgens mij heb ik de dresscode gemist vandaag. Had ik ook in pyjama mogen komen? Toch? Eigenlijk wel. Wie van ik heeft vandaag goed geslapen? Nou, dan gewoon weer eens kijken wie die van Beegde dat gaan doen. Want daar komen wij uit bed voor. Als mijn man mij 's morgens roept, lief ik lekker liggen. Als de melk op tafel staat, lief ik in mijn nest. Maar huur ik de Joekskapel, dan ken ik de zingen. Dan spring ik de roet, dan ben ik op mijn best. Ben ik de enige relatie hebt, dit is de tijd dat u iedereen zet.
Ronald Bocholt, van daar komt Devil Dex vandaan. Ja, Dex, wie wil ik zorgen wie de bekendmaking wordt, dat zich als finalist vandaag hier zou zien. Stinks in de boksring, vertel eens. Ja, ik ben 3 keer wereldkampioen en 3 keer Duits kampioen. Al daarom ben ik al een beetje naar de zijkant gekropen. Want anders denk ik dadelijk kreeg ik zo naar linkse. Maar dat is niet zo, hè? Nee. Nee, goed zo. Hey meid, maar ja, dich best een hele stoere tante. Hè? En op de bühne geeft ze helemaal gaas. Waar heb ze dat allemaal geleerd? Ik heb dat van mijn mama en van Danny Powers geleerd. Danny Pauws, oh, die heeft ook echt power, hè? Hey, en het liedje het Als het vastelovend is. Wat gebeurt daar met dich? Ja, als het vastelovend is, dan gebeurt echt, dan heb ik heel veel spaß en plezier aan. Ja, ik vind het heel leuk. Nou, en dan ga ik zo meteen ook heel veel spas en plezier maken. Heel veel succes. Zet hem op, hè. Weer kunt zo kijken naar Devil Dex. En zie het heel veel lol en plezier en vastelovend. Wie zit dat bij je? Heb je lol en plezier en vastelovend? Gelukkig, want dat is fijn. Want dat heet Devil Dex ook. Zie is er helemaal klaar voor. Klopt dat, Dex? Helemaal goed. Dames en heren, we gaan luisteren naar Devil Dex als het vastelovend is. Als het carnaval is, voel ik een ganz mijn lief. Ik ben in Limburg geboren en het is waar ik blijf. Want der pap zei me gooit, ging staan elk jaar weer aan. Dus gelauw, Polonaise en gewoon daglang eraan. Want als het wat door is, dan reken maar op. Dan zit ik me de tand op de kop. Als het vastelovend is, dan speel je goed wie van dan je niks meer mis. Als het vastelovend is, blijf dan hier, doe eens niet wat gemist. Van jong tot oud, ik als Limburg eer, ik voor alle woorden schrijf bij de neer. Als het vastelovend is, voelt ze echt als je Limburger is. Ja la la, ja la la la, ja la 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 la. Ja la la, ja la la la, ja la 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 la. Nu het carnaval is, ken ik echt niet meer stop. Want het had mama pakt mich te goed gepop. Ik ben gans opgeleid door de carnavalskink. Dat van 11 november de ganse dag zing. Want nu het wat door is, is pas het wat deed. Zing we 3 dagen lang, massaal waar dit lied. Als het vastelovend is, dan speel je goed wie dan je niks meer mist. Als het vastelovend is, blijf dan hier, doe eens niet wat ze mist. Van jong tot oud, ik als Limburg eer, ik voor alle woorden ze schrijf bij de neer. Als het vastelovend is, voelt ze echt als ze Limburger is. Ja la la, ja la la la, ja la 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 la. Ja la la, ja la la la, ja la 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 la. Klaar, maar met, en maak mijn liedje een hit. Zing maar met, als Limburg die van binnen zingt. Als het vastelovend is, dan speel je goed wie van dan je niks meer mis. Als het vastelovend is, blijf dan hier, doe eens niet wat ze mis. Van jong tot oud, ik als Limburg eer, ik voor alle woorden ze schrijf bij de neer. Als het vastelovend is, voelt ze echt als ze Limburger is. Ja la la, ja la la la, ja la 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 la. Ja la la, ja la la la. Toch met als ze hier best, is ze feest aan geen mis. Dus zing met als ze Limburger is. Ja, ik zit hier eigenlijk met 2 hele relaxte dames, Guusje en Estelle. Want die zitten eigenlijk al voor de 3e keer hier in de finale. Ja. De Rijkelkes uit Valkenberg. Wie vult dat om hier weer voor de 3e keer te mogen staan? Echt superleuk. Hey, en dich hebben ze een hele bijzondere taak, hè, deze vastelovend. Ja, ik ben Huffler. Hofna van die broer, hè? Ja, En wie heeft die broer?
Morris. Hey, en je hebt een probleem in Valkenberg. Vertel eens. Ja, onze pauzeknop is pleiten. En nu dan? Wie gaan we dat oplossen? Ja, gewoon het hele jaar door carnavallen. Eigenlijk is dat toch helemaal geen probleem? Kunnen we dat niet gewoon zo houden? Ja, ik vind het wel leuk als het zo kan. Nou ja, misschien kunnen we het gewoon vragen. Maar één ding is zeker. Vandaag is het een en al carnaval. En dat zal je zo meteen gewoon ervaren in de zaal. God maar lekker de kant op. Dankjewel dames en heel veel succes. Zijn er überhaupt lui uit Valkenberg in de zaal? Heb je je pauzeknoep al gevangen dan? Nee, maar ik zie wel een beurtje. Hou hem alsjeblieft leeg, want anders zijn de lui toes. Ik ging er niet. Ik ga eens even kijken. Ziet je er klaar voor? Wat een prachtige pakjes. Weer gewoon kijken naar de rijkelkeus uit Valkenberg. We zenden naar de stoppers. We gaan altijd maar door. Echte vaste lovenstoppers. Kieken echt niet op eigen woord. We gaan weer amusantie. Dat is wat hier nu telt. Vaste loven is sensatie. Iets wat vroeger al verteld. Maar we zijn nu het verloren. Het is super klein. We kennen hem nergens meer vingen. Maar dat is toch fijn. Onze pauzeknoep is pleiten. Zo voor een dag of 5. Dus ik denk dat ik verleid ben. In het vest vier het me blief. Onze pauzeknoep is pleiten. Maar dat is nog niet zo stom. Want als ze lopen zonder pauze is de bom. Oh, hey, hey, hey. Oh, hey, hey, hey. Oh, hey, hey, hey. Verzinnen feestjesmakers, ze komen niet meer stop. Vaste loven liedjesmakers, want het tijd moet op de kop. Ze gaan weer alles geven, dat is wat in ons zit. Vaste loven is ons leven en de ganse zaal zingt met. Maar we zijn nu het verloren. Het is super klein. We kennen hem nergens meer vingen. Maar dat is toch fijn. Onze pauzeknoep is pleiten. Zo voor een dag of 5. Dus ik denk dat ik verleid ben. In het vest vier het me blief. Onze pauzeknoep is pleiten. Maar dat is nog niet zo stom. Want als ze lopen zonder pauze is de bom. Jongens en meisjes, dames en heren, twee keer kloppen, weer, gewoon, springen! Onze pauzeknoep is pleiten. Zo voor een dag of 5. Dus ik denk dat ik verleid ben. In het jet vier het me blief. Onze pauzeknoep is pleiten. Maar dat is nog niet zo stom. Want als ze lopen zonder pauze is de bom. Ja, ik wil je voorstellen aan de kwatschkelkes uit Amsterdam. Waar zit je? Nou, ik ben San en Zine adjudant. Sine adjudant van... Ik ben Jurre en ik ben jeugdprins van Oudstro. Wow, hey, dan heb je het vastelovend echt wel in het bloed zitten, hè? Dus vastelovend vieren is een hobby van ik zingen, maar je hebt nog een hele grote hobby volgens mij. Ja, carnaval vieren. Ja, maar ook wat leed je over gehad?
Pinkjes sparen. Dat dacht ik toch. Kijk eens even op die borst van u. Hoeveel pinkjes heb je er in totaal? Ongeveer 40. En je wilt er natuurlijk heel veel meer van maken, of niet soms? Ja, dat klopt. Ik heb nog een voor u. De nieuwe van L1. Ik weet niet of je die al in uw bezit hebt. Kijk eens. Heel erg mooi. Oh ja, dus niet alles. Hè. De bovenkant is natuurlijk... Die is voor dich, dan heb ze er al 41. En die is voor dich. En misschien wilt je wel een oproep doen aan de mensen toe. Misschien krijg je ze wel toe gestuurd. Ja. Nou ja, doe maar eens bij deze. Wat moet ik zeggen? Een oproep voor mooie pinkjes, want dan wil ze natuurlijk alles bijeen verzamelen. Ja, alle pinkjes van heel Limburg willen weer graag hebben. Ik snap het helemaal. Maar nu gaat je lekker optreden, toch? Nou mannen, heel veel succes. High five. Oh, Dick misschien ook een high five. En zet hem op, hè. Goed zo. En hier staan heel veel lui in de zaal en ook heel veel prinsen en prinsessen. En als die er nou voor zorgen dat deze kereltjes dadelijk een pinkje van u krijgen, dan zijn ze er alweer een paar rieker. Is dat afgesproken? Heel goed. Kom er gezellig bij. Kijk eens. Meteen met vol applaus voor gaan luisteren naar de vasteloven pinkjespaarders. Vastelovens sparen als vasteloven begint. Vastelovens sparen, dat is wat verzint. De schoonste tijd is in de maak, jeker pinke is weer raak. Vastelovens sparen, gewoon uit een dak. Vastelovens sparen en vasteloven begint. Vastelovens sparen, dat is wat verzint. De schoonste tijd is in de maak, jeker pinke is weer raak. Vastelovens sparen, gewoon uit een dak. Met confetti in de hand, doe een Limburgs land. Het jasje vol, geen plekje is meer vrij. Met een chique nieuwe pin, moet nog ergens erbij. Oef, geluk, hij past nog hier. Vastelovens sparen en vasteloven begint. Vastelovens sparen, dat is wat verzint. De schoonste tijd is in de maak, jeker pinke is weer raak. Vastelovens sparen, gewoon uit een dak. Het weegt niet op vast, met deze schoenen spasjas. Ik vol met gedachten zachtjes zeer. Jeker pinke overal, je kent ze allemaal. Kijk dan hier hoe wie ik strool. Vastelovens sparen en vasteloven begint. Vastelovens sparen, dat is wat verzint. De schoonste tijd is in de maak, jeker pinke is weer raak. Vastelovens sparen, gewoon uit een dak. Vastelovens sparen als vasteloven begint. Vastelovens sparen, dat is wat verzint. De schoonste tijd is in de maak, jeker pinke is weer raak. Vastelovens sparen, gewoon uit een dak. Vastelovens sparen en vasteloven begint. Vastelovens sparen, dat is wat verzint. De schoonste tijd is in de maak, jeker pinke is weer raak. Vastelovens sparen, gewoon uit een dak. De kwatskereltjes, wat hebt je dat goed gedaan? Mag je de microfoon aan mij geven en hiervoor aflopen? Wij mogen de microfoons even geven? Ja, heel goed. Nou,
We hebben natuurlijk heel veel optredens tot nu toe gezien. Maar er is daarboven in de zaal, als je kijkt, een vakjury te zien. En de voorzitter van deze jury is Pim van Wiel. Ik geef hem een applaus. Ja, Pim, nu is natuurlijk de belangrijke vraag, hè. Waar let je als jury op? Nou, vooral dat er heel veel plezier werd gemaakt. Ja, en daarbij, vandaag zal er iemand winnen, maar eigenlijk zien ze allemaal winnaars, hè. Vriend, dames en heren, nog juren, zien jullie allemaal winnaars? Kies. Jazeker, iedereen is winnaar. Maar dan is natuurlijk de vraag, kijk ze nog een liedje, wat kijkt ze nog naar? Nou, het is vooral als de tekst, de muziek en het plezier bijeenkomt, dan vult ze dat en door ga je dan. En daar letten we op. Hey, en wat is nu veel moeilijker, hè? Hier op de bühne staan en zelf zingen of jureren? Jureren is veel moeilijker. Beoordelen is altijd heel moeilijk. En waarom is dat zo moeilijk? Nou ja, het is altijd een smaak van iemand. Dus dat is heel lastig. Met wieveel zit je er boven in de jury dan, als we het over smaken hebben? Volgens mij met 7, als ik goed opgelaat had. Ja, zeker. Kijk, daar zien ze al. Ja, 7. Ze zwijgen al. En als we nu zeggen, niet iedereen is een winnaar vandaag, hè? Maar wat nemen de kinderen echt met naar huis vandaag, die hier hebben gestangen? Ik denk de herinnering aan dit optreden, aan vandaag, deze opname. En vandaag deze opname en een ongelofelijke herinnering. Dankjewel, nog heel veel succes met jureren. Dankjewel, geef hem een applaus, Pim. En veel gewoon terug naar Patty om te kijken naar de volgende artiest. Ik zit tussen twee dames van het kindcentrum Sittard. En hier zijn natuurlijk met een ganse grote groep. Maar waarom zit hier twee dames uitgekozen om hier bij mij te zitten? Omdat we er allebei heel veel van praten. Oh, dus hier zit gewoon de twee kletskousen van het kindcentrum. Ja, Hey, en je hebt een geweldig leuk liedje geschreven. Waar gaat het over? over dat wij iets voordoen en dat we de hele zaal meenemen. Eerst veer, dan geer. En wie gaat je dat dan doen dadelijk? Wie krijg je die lui in de zaal in beweging? We doen eerst het voor en dan zeggen we dat we het moeten doen en dan moeten ze het nadoen. Dus eigenlijk is het heel simpel. Ja, Maar ze hoeven alleen de bewegingen maar te doen of moeten ze ook metzingen? dat mogen ze zelf weten. Is het een beetje een makkelijke tekst? Ja, Ja? Oh, goed. Nou, dus de dames en heren in de zaal en de kinderen natuurlijk moeten eventjes goed bewegen, even goed warm draaien. Want Geer komt eraan, hè. Geer gaat, en die moeten goed opletten, want eerst eerst veer en dan... geer. Zo is het. Dames, heel veel succes. Is het publiek hier een beetje opgewarmd? Kind je goed bewegen? Doe dit eens even allemaal voor. Beweeg eens even met die voet. Ja, want zie, zo doen het eigenlijk voor. En Geer mag het nadoen. We gaan luisteren naar eerst Veer en dan Geer. Voor veel komt rijden, dan krijgt het vaak los. Dan streken we samen een poes. Weer zit een geschudel en springadviseur. En door het nog even vlug.
neven de prachtige Saar van Lier uit Ospo. En de zuster fantastisch uit. Maar ik ben eigenlijk een beetje naar die neusje aan het kijken. Ik zie niks geks. Maar die leedje gaat over de snuiknaas. Wat is dat dan precies? Dat is dat ze met de carnaval heel veel snuikt. Snuiken is dus eigenlijk snoepen. Ja. Ah, vandaar dat zich die snoepjes bieden hebben en in die oren inderdaad op zang. Het ziet er trouwens superleuk uit. Hey, en dus dat is niet alleen op de bühne hè, vandaag. Nee. Wij hebben ze metgebracht. Ik heb mijn danseressen mee, Sophie en Lisa. Hey, een echte zangeres heeft altijd danseressen met, hè? Dus dat hebben ze supergoed gedaan. En ik zag juist tegen mij, mogen ik dadelijk even Emes bedanken? Tuurlijk mag, dat doe ik dat maar even. Ik wil Marcel en Bas en Tim heel erg bedanken dat hun het liedje voor mij hebben gemaakt. Want anders zou je helemaal niet staan. Dus dankjewel. Nou, dat is toch super lief. En best ze ook tevreden over het liedje? Ja, Hey, en gaan ze volgend jaar dan weer een liedje voor dich schrijven? hopelijk. Tuurlijk gaan ze dat doen. Ik weet het zeker. Hey meid, heel veel succes. Het is 10 en 10. Zet hem op. Dankjewel. Saar is onderweg naar hier. En ik kijk even me. Er staan 2 hele charmante dames met snoepjes neven mij. En er staat een bak vol met lekkers. Daar moet ik vanaf blijven, hè? Daar mag ik niet aankomen, of wel? Ah, jammer. Saar, kom. Volgens mij stond ik op die plek, of niet? Kom lekker voor me staan, want ik ben er helemaal klaar gewoon. Veel goed luisteren naar Saar van Lier. Snoep, sluk, snuts of snuit, dat is voor ik. De rusten over mij je luik. Ik ben een snuitnaas met de vaste lovens. Een snoepel met de carnaval. Wordt overzweren voor de laaien. Dingen mee, altijd en overal. Worst en kist, dat is niet te gezond. Ik wil de geertjes met suiker
Ja, je weet het, hè, er komen alleen maar toppers uit Venray. Denk maar en proef maar. Bjorn en Mieke van Lieshout en Arts. En natuurlijk Pien en Domin. Chic dat je er zit. Hey, kent Geer die toppers allemaal ook echt? Jazeker. Hey, en wie kent dat het zo ontzettend goed gaat met de artiesten in Venray? Wat is toch het grote geheim? Ja, dat wilt je. Weet je het? Ja, de pielhazengrond. De pielhazengrond. En wat maakt dat dan zo bijzonder? Nou, er staan natuurlijk heel veel artiesten hier op het LVK, op het KVL, het TVK. Uit Venray. Ja, dat heb ik in de gaten. Hé, maar hebben ze ook persoonlijk gesproken? Jazeker. Hebben ze zich ook tips gegeven? En zo ja, welke tips? Want die wil ik ook wel weten. Ja, zowel van Lieshout en As. Die heeft ons bij het Jeugdboergezelschap van 2026 geholpen. Want ik ben openboerin en Hedor is Wat is dit? bruidegom. Oh, dus dit is trouwen. Wat chic met wij? Lot. Lot, en volgens mij staat Lot ook met op de bühne, hè? Ja. Is het een mooie dame? Ja. Nou, nu snap ik het wel. Nu snap ik het wel. Hé, maar je gaat trouwen, fantastisch. En je gaat natuurlijk een fantastisch liedje zingen. Pila's Hup. Ik zou zeggen, zet hem op en heel veel spas. Pien en Domin zijn onderweg naar hier, maar hier staat mij toch een schattig mupje. Wie oud bist je? Ik ben 5. 5 jaar, dames en heren. En gelukkig goed vergezeld met de rest. Kom erbij, Pien en Domin. Hartstikke goed, want weer gewoon luisteren naar de pielhaashop. In het hoge gras, door Bouwswald op en neer. Hier zwingen alle hesjes, in rood met het klier. Op het volle plein, gedie de ruzie plaats. Hier zwingen alle hesjes, wend die stond dan weer paraat. Hoe zie je eentjes, laat ze maar zien. We gaan maar zeggen, echt iedereen. En dan bespringen, kom er een lied. Even rusten, al net of niet. En zak, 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 zak. En kom weer op, en kom weer op, en kom weer op, en kom weer op. Je zegt stop, en doe de pilas op. In de leuke tent, met vrienden dicht bij hen. Hier is het altijd feesten, iedereen skid en ik ken. Voor de laatste keer, gaat alles op de kop. Lotto alle huren en doet met deze op. Hoe zie je eentjes, laat ze maar zien. We gaan maar zeggen, echt iedereen. En dan bespringen, kom er een lied. Even rusten, al net of niet. En zak, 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 zak. En kom weer op, en kom weer op, en kom weer op, en kom weer op. Je zegt stop, en doe de pilas op. En nou een knop erop. Ja, bij mij zitten Fien en de rol van het kindcentrum uit Else. En Fien, vertel me een spaghetti liedje over. Over dat er steeds minder vastelavond werd gevierd
En dat als de ouders het niet vieren, dat de kinderen het ook niet kunnen vieren. En daarom gaan ze naar de vastelavondschool. Hey, dat vind ik supergoed bedacht, want het zou toch ontzettend jammer zijn als dat niet doorgegeven wordt. Maar wat leert ze dan allemaal door op die school? Bijvoorbeeld vastelavond rekenen. Dan doen we voor 1 plus 1 is 11 natuurlijk. Logisch. En gewoon leren over de vastelavond, wat de tradities allemaal zijn. En, Hey, maar waar zijn dan die leraren? Want dat ben ik dan wel nieuwsgierig naar. de leraren zijn de prins en de vors. Logisch. En wat krijgen we dan tijdens de lunchpauze? Spek met ei. Spek met ei, nonnenvotten, heel veel limonade. Nou, ik zie het eigenlijk wel zitten. Dich ook? Ja. Ja, verkennen wel blijven druimen over de vastelavondschool. Maar voor u is de tijd echt tof, want Geer gaat nu een optreden bezorgen. Hè? Heb je er zin in? Jazeker. Nou, heel veel succes. En een deel van die van Else, die stond hier klaar. Kijk eens, daar, wat heb je biedig? Mag ik even naar dich toe lopen? Wat heb je biedig? Een camera. Wat ga je ermee doen? Foto maken. Een foto maken, ook van de zaal. Als we dat nu eens even doen. Kijk eens allemaal en zeg eens cheese. Kijk, dat wordt een hele schone foto. Zit hier compleet en kind hier aan de gang. Heel goed, dan gaan we nu luisteren naar de vastelavondschool. Van kleins af aan komen we naar de vastelavondschool. Daar leert zij van alle hele carnaval. Van liedjes tot van kleien, van schminkkosten draaien. Het rotgeheul is nu weer overal. Interessant dat ik ga muggen
Joël wordt de afsluiter van al onze artiesten. En wat heeft iedereen het goed gedaan, toch? Wat heeft iedereen het goed gedaan, toch? Dat vingen vieren dus ook. En in de tussentijd, kijken we even naar boven, dan zwaaien we even naar de jury. Zwaaien even allemaal. Heel veel succes, jury, want Geer gaat nu in beraad. Dus ik zou zeggen, geen ruzie maken, maar leef ze voor elkaar. En ze hebben een hele zware taak. En in de tussentijd hoeven we ons hier niet te vervelen. Want als KVL hebben we weer 2 ambassadeurs. En die 2 ambassadeurs die zijn niet meer weg te denken uit de vastelovenswereld. En ook deze keer stingen ze weer in de finale van het LVK. En ik weet niet hoeveel keer hebben ze het LVK gewonnen. Geef ze een enorm groot applaus. Spik en span! Hoi! Ik zeg goedemiddag, Tessa! Hoi! Leveringen van de muziek dat we hier mogen zien. En we gaan zingen van Nel in haar Tegelval. Daar gaan we. Tessa, die handen nog in, die handen nog in, die handen nog in. En we gaan zwaaien. We gaan zwaaien. Ja, la, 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 ja, la, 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 ja, la, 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 la. Ja, goed. De zondag in het zuur, spek en span is weer op stap. Het wordt een beetje duur, zo'n dag is veel te krap. Maar Kassel of Zusteren, en nergens is het mis. Omdat zondags in het zuur, een mevrouw Luze tegen. En daar is Nel, in haar tegenval. Het zuidje hoe de struitje, maar vanmiddag reed ze los. En juist een Nel, jojo, dan wetst het wel. Als Nel weer op het hoofdvolclub is carnaval begos. Ze stuit daar in de woos met haar hakken allebei. We proosten af het ziekenzakken. Hey, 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 Nel. Vliegenzel en snel. Voor elke vastelovensgek een beetje zo in. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Zingen, zingen. Zingen. Ja, la, la, la. Ja, la, la, la. Ja, la, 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 la. Ik heb één idee, een broencafé, waar zo'n 150 dames duchtig los in gaan. Muziekenplat, dan werd ze dat. Ze na 5 minuten samen op de tafel staan. En de eerste kenste wel de golf. De allersnelste, dat is Nel. Hey! En daar is Nel. In haar tegenval. Het zuidje hoe de struitje, maar vanmiddag reed ze los. En juist een Nel, jojo, dan wetst het wel. Als Nel weer op het hoofdvolclub is carnaval begos. Ze stuit dan in de woos met haar hakken allebei. We proosten af en ziekenzakken. Hey, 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 Nel. Vliegenzel en snel. Voor elke vastelovensgek een beetje zo finaal. We gaan zoekelen. Straks de hengels in me geklapt, muziek is gestopt. Als alles van de tafel stapt, de rummiberen op. Wilt Nel nog lang niet hevens, want Nel is vliegenzaal. En de ober het Michel, en terug een peren. En die hij gaat er nog in, die hij gaat er nog in. Ja, la, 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 ja, la, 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 ja, la, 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 la. Zingen, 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 zingen. Ja, la, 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 ja, la, la, la. Ja, la, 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 la. En daar is Nel, hey, Nel, in haar tegenval. Het zuidje hoe de struitje, maar vanmiddag reed ze los. En juist een Nel, hey, Nel, jojo, dan wetst het wel. Als Nel weer op het hoofdvolclub is carnaval begos. Ze stuit dan in de woos met haar hakken allebei. We proosten af en ziekenzakken. Hey, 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 Nel. Vliegenzaal en snel. Voor elke vastelovensgek een beetje zo wie nou. Voor elke vastelovensgek een beetje zo wie nou. Hey, nou. Goedemiddag, Kassel. Hey. Wem is allemaal
hier Noord-Limburg. Van Midden-Limburg hier. Van Zuid-Limburg hier. Zo. Zeg ze naar achter. Nu wil ik dat Noord-Limburg, Midden-Limburg, Zuid-Limburg zich allemaal lekker onder de arm snap, want we gaan schoenkelen. Je zult mij niet gehoord hebben, snap ik onder de arm. Ja, pak je vast. We gaan schoenkelen. We beginnen links. We beginnen links, let op. Links, rechts, links. Oh. Als met een schoentje ongeveer het zure carnaval. De dag is nog zo lang door de strote schalt. Toen denkt ze het wordt nooit beter, maar die hart werd bescheid. KPL, we gaan schoekelen! En een zolder schoentje nu op die de lampjes aangegaan. De vrouw lief van de joekskapel op het tafel staat. De een aan je pilsje, de andere de prins. Je hebt nu al veel compassie met hem en trommel let op. Want deze nacht is net op. Laat de guren. En Limburgse nacht is het. Hey, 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 hey. Oh, wat een nacht. Oh, wat een nacht. Gauw nooit gedacht dat iedereen hemel zo verschienen. Zo gauw de zon weer niet verdwijnen. En dan leven we ons lang. Hiep, hiep, la. Zo vast de loop. Ja, zo die handen nog in, die handen nog in. Ja, la, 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 ja, la, la. Zingen, zingen. Ja, la, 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 ja, la, la. Zingen, zingen. Ja, la, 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 ja, la, la, la. Ja, la, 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 la. Ja, goed. Het is 11:12, de start van Wassenacht. Begint vandaag vanzelf met een levensgrote kracht. De prins gaat door de tafel, ook de joekskapel gaat plat. Ze hebben al de juiste toortjes aan de rommel let op. Want deze nacht is gewoon op. Laat de guren. En Limburgse nacht is het. Oh, wat een nacht. Oh, wat een nacht. Zou nooit gedacht dat iedereen hemel zo verschienen. Zo gauw de zon weer gaat verdwijnen. En dan leggen we ons lang. Hier die praat, veel vast lopen, vast en die handen nog in, die handen nog in. Ja, la, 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 ja, la, la, la. Zingen, zingen. Ja, la, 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 ja, la, la, la. Zingen, zingen. Ja, la, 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 ja, la, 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 la. Ja, la, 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 la. Kassel, Kassel, we gaan zakken. Zakken, zakken, zakken. Alle kinderen, die gaan zakken. Zakken, zakken. De papa's en mama's, die gaan zakken. Zakken, zakken. U denkt het wordt nooit beter, maar in hart werd bescheid. Opa's en oma's, zakken, zakken. Die hart voelt wat vandaag weer. Kom ik eens zingen, zingen. Oh, wat een nacht. Zingen, zingen. Oh, wat een nacht. Ga nooit gedacht, dan gaan we het zo nemen met z'n allen. Oh, wat een nacht. Oh, wat een nacht. Gauw nooit gedacht dat iedereen hemel zo'n machine. Zo gauw de zon weer gaat verdwijnen. En dan leggen we ons lang. Hiep, hiep, la, veel vaste lopen, vast en nog eens, nog eens. Hiep, hiep, la, veel vaste lopen, vast en nog eens. Hiep, hiep, la, veel vaste lopen, vaste nog. Die handen. Ja, la, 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 ja, la, la, la. Zingen, zingen. Ja, la, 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 ja, la, la, la. Zingen, zingen. Ja, la, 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 ja, la, la, la. Ja, la, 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 la. KPL, nog een geweldig applaus voor zichzelf. Wat goed. Wat goed. Iedereen uit Noord-Limburg, laat ik huren Noord-Limburg. Midden-Limburg, laat ik huren Midden-Limburg. Zuid-Limburg. Ongelooflijk. Ongelooflijk. Lieve vriendinnen, we zijn gekomen aan het laatste. Laatste liedje van Spik en Span. Voor de uitslag. En we zingen van de nacht. We zingen van de kampioenen. We zingen van de kampioenen. Ik hoor het niet. Ik hoor het niet. Ik hoor het niet.
De beste spek met eierbroodjes, die gooien nog geen lekker zien. De beste tot het een vol hooiers trekken, nog het GTB. Voor vastelavondsdag die doet het, tot de gezet het rondje bracht. We komen hier pas naar de toeren, want wij zijn de kampioenen van de nacht. Het ganse land leeg al te slopen, maar hier in Limburg is nog open. Kampioenen van de nacht. Fantastisch, we kunnen op niet nog goed schoon aan. Schouw er eens aan bovenaan. Oh, maar die handen nog in, die handen nog in. Dus weer gaan go. Oh, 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 oh. Zingen, zingen. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. De beste nacht met zoveel zangers zetten nog dit liedje in. En alle nog even blijven hangen, zingen met zo hel het kind. Want vastelavondsnacht gesloed en weggezet is rondje blak. Ze kregen ons niet naar moeten, want wij zijn de kampioenen van de nacht. Het ganse land leeg al te slapen, maar wie in Limburg is nog open. Kampioenen van de nacht. Kumpen op niet nog hoes gaan aan, stap er eens aan bovenaan. Dus weer gaan gaan. Applaus, applaus, applaus. Aan alle hoofdzokken van de vasteloopsmeun. Schreeuwen weer wakker, want slopen dat is een kampioenen van de nacht. Het ganse land leeg al te slopen, maar hier in Limburg is nog open. Kampioenen van de nacht. Kumpen op niet nog goed schoon aan, stap er eens aan bovenaan. Kampioenen van de nacht. Het ganse land leeg al te slopen, maar hier in Limburg is nog open. Kampioenen van de nacht. Kumpen op niet nog goed schoon aan, stap er eens aan bovenaan. Dus weer gaan we zijn de kampioenen van de nacht. En ons weer een applaus! Spik en span. Nou, hey, Niek, die kan ze inpakken. Heerlijk. Lekker, hè? Ik zei al, Dian, dit is de allereerste keer dat we weer op dit feest mogen staan. maar Samen. Het smaakt nog meer. Het smaakt echt nog meer. Geweldig. Heb je dat goed gehoord? Het smaakt nog meer. Dus volgend jaar zijn ze er weer, toch? Dankjewel. Heel goed. Hey, je mag lekker op de bühne blijven. Maar je mag even een beetje naar achter gaan. Want voor Motte nu nog een heel belangrijk moment. Weet je welk moment? Wilt je dadelijk weten wie de winnaar van het KVL wordt? Oh, kijk. En daarvoor hebben we jullie op de bühne nodig. En dat is een delegatie, dus ongeveer 3 kinderen per artiest. Dus per choral of per duo of per solo. Dus 3 lui van elke groep mogen de bühne op. En dan wil ik dan even de gedeputeerde Eliane Demoulin-Snijders van de provincie Limburg en wethouder Natasja Vaassen van de gemeente Peel en Maas. Geef ze een groot applaus. Kom gezellig bij me staan. Ik kom lekker in het midden staan. Mag er een beetje naar voren? Ja, nog een beetje naar voren. Helemaal goed. Ja, waarom is het zo belangrijk dat we in de provincie Limburg een bühne hebben waar zoveel kinderen hun talent kunnen laten zien? Ja, dat is fantastisch.
Het is fantastisch dat kinderen hun energie zo kwijt kunnen. En met de paplepel kregen ze vastelovend ingegoten. En dat ze zelf in staat zijn om zo'n mooi lied te maken en voor te dragen. Voor zo'n grote groep is echt fantastisch. Stoot je versteld van wat hier allemaal te zien is geweest vandaag? Zeker. Dit is Limburg. Dit is gewoon Limburg. Het is echt geweldig. En nu ben ik heel benieuwd. Hè. Zou je dat zelf gedurfd hebben om hier te staan? Ja, dat weet ik niet. Ik ben binnen 50 jaar bij de harmonie, dus ik ben wel heel jong met muziek opgegroeid. Maar of ik dit gedurfd heb, ik weet het niet. En daarom vind ik het ook zo fantastisch dat ze dit hier gedaan hebben. Dankjewel daarvoor. Hey, en dan is het, verstond hij in de gemeente Peel en Maas, hè? En waarom is het zo belangrijk dat het KVL vandaag hier in de gemeente wordt? Nou, weet je, wij als Peel en Maas zien een absolute vastelovend gemeente. Dus dat betekent dat we in elk dorp veel vastelovend vieren. En omdat wij ook een keer oud waren, hebben we heel de nieuwe talenten staan. En daarom is het belangrijk dat KVL ook goed in hey is. Wij zien er super trots op namelijk dat die jonge kinderen van de basisschool zo goed kunnen zingen. Ik zie je niet durven op de leeftijd. En wat worden ze goed, hè? Hey, jongens, ik mis nog een kinger. Ik mis talent hier op de bühne. Kom naar voren. Want Geer moet dadelijk de prijs in ontvangst nemen. Dus van alle artiesten 3 lui hier de bühne op. Kom maar snel, want dan kunnen we dadelijk beginnen met de prijsuitreiking. Wilt Geer nog het zeggen tegen alle kinderen die hier vandaag op de bühne hebben gestaan? Jazeker, laat ik hier duidelijk zien. Iedereen die vandaag heeft opgetrooien, zien de helden van dit jaar. Want het was super, het was geweldig. En eigenlijk, als ze heet Thijs, best ze al een winnaar. Daar ben ik het helemaal mee eens. Iedereen die hier staat is een winnaar. Dus geef deze artiesten eens een groot applaus. En dan heb ik iemand nodig. En dat is Suze. Suze, kom eens even bij me, want nu wordt het spannend. Suze, vergoont de finalisten vertellen wie gewonnen heeft. En dat doen we door te beginnen met de 4e prijs. En dat zijn er best veel, hè, die 4e prijzen. Ja, maar ze waren even fantastisch. Dus daar mag ik sowieso een groot applaus voor hebben voor al die deelnemers die. En dan beginnen we met de eerste 4e prijs. Oh, ik wacht nog even tot iedereen de bühne op is. Voor iedereen. Volgens mij wel. De eerste 4e prijs is voor Pien en Domien. Pien en Domien hebben de eerste 4e prijs. Eens even kijken. Ja, ze staan evenig. Kijk. Wauw, laat hem eens even zien aan het publiek. Chic, hè? En dan mag je de zaal inlopen, Pien en Domien. Dus je mag toch naar onder. Dankjewel. De tweede 4e prijs. Daar kijk nog King Centrum Zittert. King Centrum Zittert krijgt de tweede 4e prijs. En ook Geer krijgt een prachtige oorkonde. Laat hem aan het publiek zien. En dan mag je ook de zaal inlopen, want we gaan door voor de derde 4e prijs. Dan gaan we iets zuur naar in Limburg. Dat is voor Devil Dex. Devil Dex. Ontzettend goed gedaan. Een mooie 4e prijs. Laat hem nog even aan het publiek zien, Dex. Dex is al weg. Laat hem nog even zien, want ook tegen verdient een groot applaus. Hey! En de volgende 4e prijs. Dan ga ik naar de kwatschkelkes. De kwatschkelkes krijgen ook een 4e prijs. Laat hem zien. Geef hem een groot applaus. En dan gaan we naar de volgende 4e prijs. Dat is niet zo ver hier vandaan. Dat ga ik naar die van Beegde. Die van Beegde. Een chique 4e prijs. Waar zit je? Kijk een stal, laat hem aan het publiek zien. Geef ze een applaus. Die van Beegde. En dan de volgende 4e prijs. Dan ga ik naar de Omniverre van OBS de Omnibus. De Omniverre. Met de chique pakjes, laat het certificaat aan het publiek zien. Ja!
En dan hebben we nog een vierde prijs. Dan gaan we weer iets terug naar Ongeren. Dan ga je naar KC Else. Die van Else krijgen een mooi certificaat. Laat het aan de publiek zien. En ook Geer, supergoed gedaan. En dan wordt het spannend, want het is de laatste vierde prijs. Daar gaat nog 4 prachtige meisjes, de Glitter Girls. De Glitter Girls stond er stralend op. Ook voor u een prachtig certificaat. Laat hem zien. En ook voor u super goed gedaan. Dan gaan we nu. Nu wordt het heel spannend. Is alles oké nog met u? Of zullen we nu even een dansje doen? Of zullen we doorgaan? Doorgaan, tuurlijk. De derde prijs is voor... De Rijkelkes. De Rijkelkes hebben een schone derde prijs. En kijk eens, Geertruid van Eliane een hele mooie prijs met. En dan mogen we hem laten zien aan het publiek. En dan wil ik een heel groot applaus voor die van Valkenberg. Heel goed. Mag hier de zaal in. En dan komt hier even dichterbij staan, jongens. En dan gewoon voor naar de eerste prijs. Want ja, dan weet je vanzelf weer de tweede prijs zit, hè. Mag ik een roffel uit de zaal? De eerste prijs. Van maken het spannend. De eerste prijs is voor... Daar ga je nog Fabian en de tweede prijs is Saar van Leer. Fabian heeft de eerste prijs gewonnen. En is hierbij de winnaar van het KVL 2026. Fabian, dit krijgt ook zo'n chique prijs. En een certificaat, maar voor dich is dadelijk ook het. Maar dan mag je heel even hier komen staan. Want ik even voor dich dadelijk. We gaan even naar de tweede prijs. En dit is dus voor... Voor deze prachtige meisje, Saar van Leer. Saar. Ook dit krijgt een prachtige prijs. En een certificaat. En dan mocht ik even in het midden van de bühne gaan staan. En die laten zien aan de lui. Want de tweede prijs verdient ook een hartstikke groot applaus. Saar. En dan mocht ik ook de zaal inlopen met die mooie dames. Ja, en hier komen ze even in het midden staan met z'n drieën. Want, Fabian, dit is gewoon de winnaar, Geer drieën eigenlijk, hè. Mag er naar het publiek toe kijken van het KVL 2026. En dat betekent ook, Fabian, kijk eens achter dich. Dan mag ze dit eventjes geven. Ja, geef dat maar even goed. En dan pak ik dit. Oh, goedemorgen. Sorry. Ja. En dan is voor dich de wisselbeker. Kijk eens door. En dan mag ze hem vasthouden en aan het publiek laten zien. En dan wil ik een daverend applaus voor de winnaar van het KVL 2026. En Fabian, ik zou hem even voorzetten. Want we willen dich natuurlijk vragen om nog even te laten zien was dich zo goed in best. Want de best niet voor niks de winnaar, hè? Kunnen we dat doen? Hebben ze er zin in? Ja. Leeflu, ik wil u bedanken voor het kijken en hier allemaal in de zaal voor het hier zijn en natuurlijk al onze supertalenten hier op de bühne. En hier luisteren we nog één keer naar de winnaar van het KVL. Een groot applaus voor Fabian! Dan vuurde ik
dingen zie je ineens een hele knal. Hoe is het niet, dachten ze, maar ik greep carnaval. Confetti zweerde de horen, loopt de kiem op mijn kanon. De dieners kregen geen genoeg van mijn accordeon. Dat was nog een chic geweest, een T-Rex in de Polonaise. Hij echt maar een typemachine, meer was de Loves typemachine. Naar handen eens keihard op die knoppen, daar vloog het niet zonder te stoppen. Hij echt maar een typemachine, meer was de Loves typemachine. Dan vierde ik met alle lui, deze 3 dagen nu. De ridders schotten lekker in, prinses kon net gered. Wie ik tot de beurs ging, maar ik nog niet meer bed. Toen heb ik door een buurt gebracht, hij won met tegel raak. De ridders schotten in de lach, ik stok met hen de draak. Dat hoort te gek, was muziek, een zwarte weg op blasmuziek. Hij echt maar een typemachine, meer was de Loves typemachine. Naar handen even keihard op die knoppen, dan vloog het niet zonder te stoppen. Hij echt maar een typemachine, meer was de Loves typemachine. Dan vierde ik met alle lui, deze 3 dagen nu. Nu ik alle typen belef, morgenmiddag geloven, weegt dat het niks onderschef. Dan 3 dagen vastelovend. Hij echt maar een typemachine, meer was de Loves typemachine. Daar handen ergens keihard op die knoppen, dan vloog het niet zonder te stoppen. Hij echt maar een typemachine, meer was de Loves typemachine. Dan vierde ik met alle lui, deze 3 dagen nu. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Schminkspecialist.